família Een gezin tem hogar. heeft een thuis. Essa aqui tá é lugar que tá pertencer na nan. Dit is de plaats die hun toebehoort. Awo si fei ora bota namorar com ne. En vanaf, als het nu zo is dat vanaf het moment van de verkering, Eta tratabo malu. behandelt hij je slecht. Ora obo beale te bisabo acht mo. Wanneer je belt, zegt hij 8. Mita bezig geworden. Ik Maar ben je niet moet bel. bezig. Waarom blijf je steeds bellen? Maar bo vlinders nanda pone ko bo no por sinje. Maar die vlinders doen dat je niet zonder hem of haar Guarda. kan. Let op. Ora bota den casco ne. Wanneer je in huis bent met hem Cultura bableta na bulabay. en wanneer al die vlinders zijn weggevlogen, E acht. die hag die is Tabay het, kai outro. die komt anders aan. E tabay hasi dolo. Dan gaat het pijn doen. Mas koma mira die gente hoben dan vooral. Eén ding heb ik gezien van de jongeren Ora vooral. nanta namorar. Wanneer ze verliefd zijn, Nanta worden maltratado in ora. soms worden ze mishandeld. Nang no tin kunes. Het maakt hun niets uit. Stima nang stima. Ze hebben lief gehad. Ciego nanta bira. Helemaal verblind raken Mama ta ze. papi kunang. De moeder spreekt ze Tata aan. ta explica nang. Vader legt ze uit. Tama nang tin chupong den orea. Het is alsof ze hardhorig zijn. Nang no ta tende mas. Ze luisteren niet meer. Stima nang stime ambu. Ze houden van die man. Stima nang stime moe. Ze houden van die vrouw. Anto ora nanta ding ekos. En wanneer ze nou in die Kasa. situatie zitten, getrouwd, Gancha. gehaakt aan Nanta elkaar, yan ke sorpresa nang. dan komen de verrassingen. Anto ira nanta sufri. En dan lijden ze. Anto et no ta bom. En dat is niet goed. Ora boy saling estado. Wanneer je zwanger raakt, Corde kos nai. denk aan deze dingen. 9 luna. 9 Moe maanden te o cargo you. moet een vrouw een kind E dragen. amber ta vogelvrij. En die man is vogelvrij. E amber no ta kwebo telefoon mas. Die neemt de telefoon niet meer op. Awo en dat trese donor ke bab mas pabo. Nou brengt hij geen donderkebab meer voor En je. sabe mes que bota passando ding. Die weet niet eens wat je meemaakt. En no tinha to leuke pesco abo tinha. Die heeft niet de koppijn die jij E sei meemaakt. que mendi. Dat betekent dus, No do nem nada. geef hem niets. Ba compreender me? Begrijp je wat ik bedoel? Guarda bom mes. Bewaar Biba jezelf. santo. Leef heilig. No entrega bo curpa. Geef je lichaam niet Na nu over ende. aan Kuno ta niemand balorabo. die je niet waardeert. No entrega bo curpa. Geef je lichaam niet Na nu over hende. aan niemand Kuno pa muri pabo. die niet bereid is voor je te Den sterven. Efesios capítulo 5. In Efeze hoofdstuk 5. Jesus tabisa. Zegt De palavra de Jezus. Deus tabisa. En zegt het woord. van God, Jesus amori Jezus pa iglesia, is bruid. voor de gemeente gestorven. Anto eta dune como un comparação En die geeft het als vergelijking. para nós po compreender Zodat wij kunnen begrijpen como homem me se trata mulher. hoe een man zijn vrouw moet O behandelen. homem que tem essa man pabo, Een man die slaat, core limpi baila que. ren keihard weg van hem. O homem que tá zundrabo, Een man die je uitscheldt, tur dia, elke dag, core limpi baila que. ren weg van hem. No lagi bisabo, ora mi casa mita cambia. Val niet voor wanneer hij zegt, wanneer ik trouw zal ik veranderen. Paso bo família lo chupa pruimu. Want Lo boti um vida zuur. je komt van een koude kermis thuis. Je Lo zult een boti um vida zeurleven zuur. hebben. Inteiro bobida. Een hele leven lang. Corda que mita bisabo. Denk eraan aan wat ik je nu Wat zeg. bom den que bota in cabo mes. Let op waar je in belandt. Paso una vez bo hacia pacto aqui. Want eenmaal je dit verbond Una aangaat, vez bo in cabo dede, bo rente den bo dede. eenmaal als je die ring aandoet, Eta para sempre. is het voor altijd. Eta para Eeuwig. sempre. Is het voor eeuwig. Que me entrare be kono ko tra. Dus werk aan die dingen waar je aan moet werken. Cuida. Spar bo mes. Behoed en bewaar jezelf tot de dag van het huwelijk. En de amber nang. Mannen, Wake en de moe nan bom. kijk goed naar die vrouwen. En de moe ko ta tu su atenção ta pa dorna. So mes di pa foso. Als een vrouw continu bezig is zichzelf op te maken, Guarda bo curva. behoed jezelf. Of Of tra duro. werk er hard aan. Tra opi duro. Werk heel erg hard. So nunca senhor lo not basta. Want die vrouw zal nooit genoeg hebben. Auto novo. Nieuwe auto, Gas novo. nieuwe woning. Specialmente is nan ko ta wak ko yenden to nan ta desse ya ko En nei. vooral die vrouwen die dingen van anderen zien en daarna verlangen. Posati kon? Weet je waarom? Paso eta wak auto yenden ta bidi na me auto. Want ze ziet de auto van iemand anders en zegt ik wil die ook.
Eta wake bicycle bisabu na me bicycle. Ik zie die fiets, ik wil die fiets ook. Eta wake hombre bisabu na me hombre. Dus je ziet die man, die zegt ik wil die man ook. Of no? Zo is het. Paso bonting basta, bonta feliz com lo qual boting. Want je hebt niet genoeg, je bent niet tevreden met So wat je tu hebt. mindset coita. Want het is een manier van denken is O dat. mente sempre também não tá contenta assim aqui. Je mindset is altijd, ik ben niet blij, ik ben niet Nem tevreden. bisabu um cos. Laat me nog wat vertellen. Você desviar um tigre de nós. We zijn een beetje afgeleid, Mas nem bisabu toch. laat me je toch vertellen. Isso é importante para você. Want het is belangrijk dat je dit weet. Maar bisabu acaba eigenlijk. Ik heb het je eigenlijk al gezegd. Wak e fruta não. Kijk naar de vruchten. Wak e fruta não. Kijk naar de vruchten. Vicente Manibo, wak e fruta não. Kijk naar degene naast je. Kijk naar de vruchten. Família Een gezin tem hogar. heeft een thuis. Essa aqui tá é lugar que tá pertencer na não. Dit is de plaats die hun toebehoort. Aqui não te reunir, sossegar, recrear e passar tempo com Hier outro. komen ze samen, rusten ze uit, vermaken ze zich en spenderen tijd met elkaar. Família tem casa. Een gezin heeft een huis. Pero ore casa tá de não, Wanneer het huis van hun tá is, não lugar biba. het is waar ze E wonen. não chama mi casa, Je noemt het geen e chama mi hogar. huis, maar je noemt het je thuis. Você anda compreender? Begrijpen jullie Tá het? caminhando com meu papai esconde. Het is waar ik me kan Ou verschuilen. me que diz do na duas coisas over die mi caminho esconde. En ik wil je twee dingen zeggen over je schuilplaats. Se tu dia de mi lugar esconde. Als elke dag in mijn schuilplaats, Então, com o primo, com o tio, com tudo que visitar todo dia. dat oom, tante, neef en nicht die dagelijks moeten bezoeken, Amiga, vriendinnen, bro, maatjes, mente game, Kiko, Game. Xbox, Humble Grande, assim, grote mannen. se te coita in demo casa, Als dat is wat er in je huis gaande não tem is, problema. is geen Me probleem. pergunta, tá? Dan is mijn vraag, Tá onde o lugar esconde? waar is je schuilplaats O dan? lugar para botar junto com o boca sabo, Yunnan. Waar is die plaats waar jij en je kinderen en je vrouw samen moeten komen? Onde o lugar sagrado tanto? Waar is je heilige plek? Se de igreja botar topa nos tour. Als je in de kerk ons ontmoet. Tiene da topa de igreja, Er zijn mensen die elkaar in de kerk ontmoeten. nanta sali por fora. Ze gaan naar buiten. Prometo nanta no tram, ya nanta app outro caba. Voordat ze bij de tram zijn, appen ze elkaar al. Depois nanta na cai outro. Dan zijn ze bij elkaar Que thuis. hora bota bisa bota by bohogar. Welk moment zeg je dan, ik ga naar mijn huisje? Anto porta mais bom mês. En het kan goed zijn. Nota grupo oração nos tem. Nee, gebedsgroep hebben we. O já domingo de serviço. En zondag is het dienst. Já luna me inta bota em grupo oração na mincha su casa. Maandag heb je gebedsdienst bij Já Mientje. mais bota em Bible study na Yeye. Maandag is er bijbelstudie bij Já jij. era só bota no oração aqui não. Woensdag ben je hier. Já webs botando Bible study de app. Donderdag hebben jullie bijbelstudie op de app. Já biara bota bola bem Bible study aqui não. Vrijdag kom je hier naar Já sábado bijbelstudie. bota evangelizar. Vrijdag evangeliseer Já je. domingo Bible te aqui não. Zondag ben je hier weer. Anto kita passa que Yunnan. En wat gebeurt er nou met die Kita passa que kinderen? senhora. Wat gebeurt er met die Kita vrouw? passa que Amber. Wat gebeurt er met die man? Kita passa que cas. Wat gebeurt er met het huis? Tem cas mas. Er is geen huis meer. Pero dat Dios nos atrape. Maar we hebben voor God gewerkt. Dios mandava se coi. God heeft je niet gestuurd om deze dingen te doen. Escucha bom. Luister goed. Dios di. God Tem zei sua palavra. in zijn Tem woord, Timoteo. in Timotheus, Atender bocas prome. zorg eerst voor je huis. Mita bol bebi sabu. Ik zeg het je nogmaals. Atender bocas prome. Zorg eerst voor je huis. Prome que vou yudami. Voordat je mij komt Prome que helpen. vou yud inter mundo. Voordat je de hele wereld wil Que helpen. bal me gana inter mundo e perde mi alma. Wat voor waarde heeft het als ik mij de hele wereld win en mijn ziel ben kwijtgeraakt? Abo porque meu alma tá boso. En je bedoelt, jouw ziel ben jij Que alleen. me andi ora mi asi mi cosna, mi ta evangelizar, mi ta perde mi alma. Dus wanneer ik mijn dingen doe, evangeliseren bijvoorbeeld, dan verlies ik mijn ziel niet. Mas segundo mi Bible di abo ku boca sata Maar volgens mij zegt de Bijbel, jij en je vrouw zijn één. Men si abo tari kabay estilo Lone Ranger tabay aya. Dus als jij op je paard gaat als Lone Rangers Boca sata bay Jaya, en je vrouw gaat de andere kant op, nós tem problema. hebben wij een probleem. 1 Pedro capítulo 3 versículo 7 tabisa. 1 Petrus hoofdstuk 3 vers 7 die zegt, Trata emoe ku honor. behandel de vrouw met eerbied. Trata emoe ku compreensão. Behandel de vrouw met begrip. Mita bol bebi se ni amber nan escuchami bom. Ik zeg het nogmaals, mannen luisteren je goed. Trata emoe ku honor.
behandel de vrouw met eer. Trata a mulher com compreensão. Behandel de vrouw met begrip. Não vou casar só. Niet alleen je vrouw, Tudo a mulher. alle Trata vrouwen. na direita. Behandel ze goed. Respeitar não. Respecteer Se não ze. tá vou casar, Als het je vrouw niet is, basta de app com ele. geen geapp Me meer. da bolva repetir. Ik herhaal het Ah, we ta nogmaals. les de escolting. Vandaag hebben we les. Outro se schoolles. mantém docente com não tem mais junto Volgende conosco. week zijn er misschien vrouwen, mensen die er niet zullen Pero zijn. entendemos bom. Maar luister eens Minha goed. família, Mijn nós somos gezin, Holanda para gente que está contente we conosco. zijn niet gekomen om een blije club te houden. Nós sabemos Holanda para gente We saber zijn gekomen om mensen wijs te para junto maken, nós chega chelo. zodat wij samen de hemel Que bereiken. mensen não bem, me não tem conhece, Jordi. Dus als je niet meer komt, dat maakt het mij niet Pero me uit. não tá cambia mi papia para abos Maar ik motivo. ga mijn manier van spreken niet Você veranderen. palavra de Deus está awe manhã para sempre e Deus tá mesmo cos. Want het woord van God is gisteren, vandaag en voor eeuwig altijd hetzelfde. Então se antes Deus a papia, En als vroeger God gesproken had, agora que Deus tá papia a trobe. dan spreekt vandaag de dag God nog steeds. Mas o pueblo tem que cambia. Want het volk moet veranderen. Nós tem que balançar. We moeten de dingen Nós tem que botar balanceren. coisa na orde, We Shona. moeten de dingen recht trekken. Então não bisa dat Deus tá mandando assim coisa. En zeg niet, God heeft me opgedragen, Caminha bom sa papia com Deus mes. terwijl je niet eens met God praat. Então Deus não sa papia cubo. En God spreekt niet tot Dema je. piando com ele amber na En waki. ik heb het nu tegen de mannen. Mas o dem Pedro, você que tá bisa? Want weet je wat het in Petrus zegt? Si botrata bomo e malu. Als je je vrouw slecht behandelt, Bot santi ne banda. Bot ne banda no metseling. Paso nanta wak mi nanta kiria mi no. Mes cosas assim na bolso kuta esposo, Mr. Biba junto com bolso esposa. Den sabedoria. Nanta pertenece na sexo mais débil. Trata nan com respeito. Pasoma nan tambe junto com bolso, lo recebi e vida com Deus que duna. Hasi esaki de moda com nada, notas troba bolso orationa. Que men si mi trata mi kasa malu. dus als ik mijn vrouw slecht behandel, Dios no te escuchami. dan worden mijn gebeden verhinderd. Pensei ma bisaba hoy. Daarom heb ik het je zojuist Wak gezegd. e frutarang. Kijk naar de vruchten. Wak kong eta trata su kasa. Kijk hoe die naar de vrouw of de man Paso behandelt. bo papia masha bom mes. Want je kunt heel mooi praten, Pero e bita mes eta mes kos ke papia. maar het leven moet evenredig zijn als wat ze zeggen. Então nós precisa decidir. En we moeten beslissen Nós também biba, no qual Bijbel te bisa. of we gaan naleven wat de Bijbel zegt. Bisa amen. Zeg amen. Misa, eu não te leuk we meinda. Ik weet dat het niet fijn is vanochtend. Pero da tormenta tingo ta leuk te pouco. Het hoeft Paso, ook niet in elke mijn ochtend kaas- leuk te zijn. In mijn kaas, Want bij mij thuis... senhora bonta buta bayuna na ordo. ehm, Of bayuna dat bota bisa na yega 10 sor, nan tega 10 sor. corrigeer je kinderen thuis niet en zeg... Dan tega 10 sor, bota bisa nang opibong papi. Stel je voor, het kind zegt... Je hebt gezegd, je moet om Goed 10 zo. uur thuis zijn en die komt om 12 uur thuis. Ting ora bota leuk. Soms is het Ting leuk. ora bota u corta kos. Soms moet je dingen Ting ora afsnijden. bota u educar. Soms moet je opvoeden. Ting ora bota u queda quieto também. En soms moet je ook stil Pero blijven. eu meinda tu meinda para nos educar. En vanochtend is een ochtend om op te voeden. Kiko ting den hogar. Wat is er in een E huis? prometo esta seguridade En het eerste is e zekerheid estabilidade. en stabiliteit. Família, hogar, mas você tem seguridade e estabilidade. In een huis moet je veiligheid en standvastigheid Kiko mais hebben. você tem? Wat is er nog meer nodig? Proteção. Bescherming. Bisa proteção. Zeg bescherming. De família, bom, você sentir safe. In een gezin moet je je veilig Então, voelen. mita coisas coisas para igreja. En hetzelfde manier ook de kerk. Kiko igreja, mas você tem? Wat moet de gemeente kerk É, mas você hebben? tem seguridade e estabilidade. Die moet veiligheid en standvastigheid. Numa igreja, mano, compreender? Que é bom para igreja. Want je kunt niet naar de kerk komen Então, botar o aero mama ni boy. O abo pot money pe. No. en je moet opletten op je portemonnee. Bom, está livre que tem. Je moet hier vrij kunnen Bom, zijn. está tranquilo que Je tem. moet hier rustig kunnen zijn. Bom, mas está igreja, mas está stabil. De gemeente moet standvastig kunnen zijn. Igreja, mas está firme. Het moet standvastig No, zijn. ai, bota bem. Of niet zo dat het Se je vista vandaag começa a komt. sonor. De dienst begint om 11 Outra uur semana começa a metade dias dos. en de week daarop om half Mas 12. depende que hora nos chega. Het hangt er vanaf wanneer de voorgangers Aqui aankomen. não, eta Nee, começa a prometer que chega. hier begint het voordat jij aankomt. Maria Biauro chega
esse bicho começar a chorar. Meestal wanneer jij aankomt is de dienst al begonnen. Pa motivo que nós está trazer stabilidade, Vanwege seguridade. het feit dat wij werken aan standvastigheid, aan Pastor, zekerheid. família mestre tem stabilidade e seguridade. Want een gezin moet Mestre standvastigheid tem en amor zekerheid hebben. contínuo. Er moet een liefde zijn die Vicente continu Bandibom is. me estimava que amor do Senhor. Zeg tegen de persoon naast je, ik heb je lief met de liefde van de Heer. Tem família mestre tem amor contínuo. In een gezin moet er een continu liefde zijn. Boyuna mestre saco não tá estimando a Je casa. kinderen moeten weten dat zij thuis geliefd Ela vai zijn. voetbal, Die is naar voetbal gegaan. Henrique gola we, Die heeft vandaag geen goal Ora bin gescoord. kas. Wanneer u thuis komt, bota mi campeão. je bent mij kampioen. Não tem importância que bono gol. Het maakt mij niet uit of je gescoord Para hebt mim of bota niet. campeão. Voor mij ben je kampioen. Brasile, Geef hem een Doe ophelzing. coragem. Geef hem, moedig hem aan. lantele. Moedig hem aan. Assim ne bota cria homem firme, stabil. Zo bouw je een standvastige man op. Pero ela vai korfbal, Nu is hij naar korfbal na gegaan. perde lunga malo. Ze hebben verloren, hij heeft slecht Por gespeeld. dentro do ban sério, porque bota quer ambo cansa ainda ambo. Oh. Waarom heb je dat nou gedaan? Sua cabeça caia bom. Die wordt Ba neergeslagen. quebra algo Je dentro. hebt iets in hem Ba verbroken. quebra algo que bono poderia chegar. Je hebt iets in hem verbroken dat je niet meer recht kunt Assim na trekken. boca tá hasi. Zo doet je mond. Na bondale, Nee, je hebt die persoon niet bom geslagen. sute. Je hebt hem geen pak slaag Bo boca gegeven. soba mate. Je hebt hem alleen gedood met je mond. Então assim nós fazemos de igreja também. En zo doen we ook in de kerk. Com nos boca. Met onze mond. Nós sabíamos já, nós ora por man, We zijn een keer gekomen, we hebben voor iemand gebeden. nós ora per. We zijn voor die persoon Kan aan het het bidden. erbij? Die loopt weg. Ainda tá coetendo e dizer, tá aqui na oração, Pablo. En iemand die vraagt nou, waar hebben ze voor gebeden? E não acaba badanyami. Dus aqui tá assunto que ma ora pende. Daar heb je de boel al verbest. Want wat gaat het jou aan wat ze voor je gebeden hebben? Ora na bisele, Toen ze dat hadden gevraagd, rabi se bosa mi tambe dat tinha koi. toen zei die persoon antwoordde, dat heb ik ook Anto meegemaakt. miru man tambe dat tinha koi. En die andere persoon heeft het ook Anto meegemaakt. miru ma muri bosa. En weet je dat mijn zus of broer is gestorven? Palavra. Woorden. Que nós tá proclama vida. Dus we verklaren hier Maneira leven, Bijbel tá sia nós. zoals de Bijbel ons dat Um aanleert. rumang sinta. Iemand die daar zit, Tá fluister morto. die fluistert de dood in. Den ende subida. In iemands leven. Den iglesia. In de kerk. Venena ende. Die vergiftigt iemand. We zitten in Santiago capítulo 3, Santiago capítulo 3, Jacobus hoofdstuk 3. E Bijbel te bisa, ribelenge ting veneno. Zegt de Bijbel, op die tong is er gif. Vicente bandibo wak bon king bot escucha. Zeg tegen degene naast je, let op naar wie je luistert. Awo bise saki. En nou zeg dit. Bise mita wak botan be bon. Ik let ook goed op wat jij doet. Con un hogar me seta. Hoe moet een huis een thuis Un zijn? hogar me seta un lugar de refugio y paz. Er moet een plek zijn waar men een toevlucht. E cas me seta tranquil. Er moet vredevol Pa mij zijn. een força Er moet nobo. rust Pa hebben. me gani sigi bay manhã. Zodat ik nieuwe krachten krijg en morgen aan Anto kan. ora mi bay trabalho. En wanneer ik naar het werk ga, Trabalho ti yen kos. er gebeuren een heleboel dingen op Hopi do werk. loi cabeça. Heel veel Na koppijn. escola tem hopi kos. Op school gebeurt er van alles. Hopi do loi cabeça. Heel veel koppijn. Mas eu tô correndo no satra. Want we werken met Pero mensen. ora mi ega mi cas. Maar wanneer ik thuis kom, Ora mi ega mi cas. wanneer ik thuis kom, Thank you, Senhor. dank u Heer. Ma ega cas. Ik ben eindelijk thuis Ika sa aangekomen. douche da douche no bada. Schatje maar bij je. Ding no douche. Douche tá bem. Schatje komt. Que bota puntra mi douche? Dus ko bij dia. Hoe is het Douche vandaag cansa, gegaan? cansa. Cansa. Oh, maya força no bocaba. Maya força. Ik heb al nieuwe kracht. A homem te ega cas. Nu kom ik thuis. Bota querer feminina, me tá guardado, para ouvir direito a coisa para mim, me se clava, é coisa na minha pora coloca panha, interdia waia que da benta, bopolanta, fez lugar que bem. Kun je nou Anto eens- pastor, se tá para que tá se para sua casa. Mas eu tenho casa com o pastor, Anto. Se pastor tá se para sua casa, vai casa com o pastor. Als de voorganger zo doet met zijn vrouw, dan moet je met de voorganger gaan trouwen. Pero assim não está, senhora. Zo doen we soms.
Nós temos que cuidar We outro. moeten voor elkaar zorgen. Ponto outro cobai. Elkaar vragen hoe is het gegaan. Primeiro que nós começar a Voor we beginnen aan één stuk door te rappen. Você anda compreender? Begrijpen jullie het? Bisa amen. Se Zeg você compreender. amen. E casa, mas é lugar de correção. Thuis moet het een plek zijn waar gecorrigeerd kan E worden. casa, mas é lugar de provisão. Het moet een plek zijn waar er voorziening is. Minota hanheri bacaya. Ik vind het niet op straat. Mita na mi casa. Ik vind het thuis. Atenção, Aandacht mita na mi casa. krijg ik thuis. Não tem cantor que secretarias. Niet op kantoor bij de secretaresse. Na mi casa. Nee, Mi thuis. casata do nome Mijn atenção. vrouw geeft mij de E aandacht. homem tá dando muito De atenção. man geeft de vrouw de Nós aandacht. tá dando junang atenção. Wij geven de kinderen Na aandacht. casa nós temos que atenção. Thuis moeten we aandacht Pensei a krijgen. família é importante. Daarom is het gezin belangrijk. Loyalidade alto. Trouwheid, Bota sim na casa. dat leer je thuis. Pensei bota mira. Daarom zie je E moe em Juan capítulo 4. de vrouw in Johannes 4. Jesus diz que bostan nossa mes que bostan adorar. Die zei tegen haar, jullie weten niet eens wie jullie aanbidden. Pasobra, wat com ampel. Kijk naar een voorbeeld. E moe tem homem, Die vrouw had 1 man, dois homens, 2, três homens, 3 mannen, 4 homens. 4 mannen. Se começa 5 homens. Volgens mij zelfs 5 mannen. Eta ilustrar instabilidade. Dit geeft aan dat er onstabiliteit is. Que meu filho bota assim instabil. Dus van het moment dat je zo onstabiel Bota bent, instabil com Deus ben je também. ook onstabiel met God. Ah, eu botei. Vandaag ben je er. Amanhã eu notei. Morgen ben je er niet. Ora me mira certo comportação da igreja. Wanneer ik bepaalde gedragingen zie in de kerk, Missa. weet ik Puta de casa labim. dat het vanuit huis komt. Você sabe como? Weet je waarom? Me tem aqui não bem. Ik kom zo daar. Na casa bota word formado em identidade. Thuis word je in je identiteit gevormd. Na escola nanda bisabo bo porta Jantje. Thuis zeggen ze tegen, op school zeggen ze tegen je kunt Jantje zijn, Bota não Jantje. Jantje zijn Anda bo bota Mintje também. en je kunt ook Mientje zijn. Pas não tem homem mais. Want er zijn geen mannen meer. Of Bo bota Jantje. Ou bo bota Mintje. je kunt Jantje of Mientje zijn. Para quem manda bisabo bota Yang. Ando cita Yang bota aqui, da. Waarom kunnen ze niet zeggen je bent Jan en je blijft Jan? Ando cita Mintje bota. En als je Da Mintje Mientje, bota aqui. blijf je Mientje. Paso é mundo que brua nos identidade. Want de wereld wil onze identiteit verwarren. Kiko bota gosto muito moe, bota sente algo por muito moe. Vind je een meisje leuk? Voel je iets Anto voor bota haar? ambeta muito moe. En je bent ook een meisje? É tá bom sentimento não. Het is goed, want het zijn je gevoelens. No maranang, laga nang los. Bind ze niet, druk ze niet weg. Los. Voel je vrij. Los. Voel je vrij. Entende? Luister eens. Tem começamento, In het begin Deus a cria nang, heeft God ze homem geschapen. e moe. Man en vrouw. E palavra Het woord não tá cambia para nenhum gente. verandert voor niemand. Nós também papa de Deus como é tata. We gaan het hebben over God Onde de dia, Vader. Een van deze dagen. Um dia coisa não bom de Deus como tata tá. Een van de goede dingen van God de En Vader tá is, cambia nunca. hij verandert nooit. Nunca ainda cambia. Hij verandert nooit. Pensei esta bisa. Daarom zegt Aunque hij, nós vira infiel, alhoewel wij ontrouw a worden, mim tá queda fiel. blijf ik E trouw. não me tá queda. Daar blijf ik staan. Mas a gente homem não pode tomar decisão. Was het maar zo dat de mannen de beslissing konden Para nemen. arriba nang lugar, nang posição que Deus Dat ze chama nang hun para. plaats konden innemen waar God ze geroepen heeft. Mas a gente moe nang também pode tomar En decisão. was het maar zo dat de vrouwen ook die beslissing konden Para nemen. firme no lugar que Deus botou nang Om para. standvastig te blijven staan op de plek waar E God ze ajuda nang geroepen homem heeft. nang. En hun mannen te helpen.